De Anton de Kom Universiteit van Suriname kampt met een begrotingstekort van ruim 41 miljoen SRD. ADECUS-voorzitter Shanti Venetiaan zegt dat zij een problematische situatie hebben, waarbij de goedgekeurde subsidie niet altijd beschikbaar wordt gesteld aan de instelling. Gisteren, 1 november, herdacht de universiteit haar 53-jarig bestaan en ging Venetiaan in op de huidige situatie op het instituut. Onderwijsminister Marie Levens vroeg de ADECUS om los van de subsidie ook naar fondsen te zoeken. Ze beloofde daarmee te zullen helpen. En daar ziet u een groot verschil. En hoe is dat dan gefinancierd? De universiteit, ik was er toen nog niet bij hoor, heeft beetje bij beetje, pina, hadden ze hier en daar wat reserves bij elkaar geschraapt. En helaas heeft men daarin moeten gaan om dus de kosten te betalen. Terwijl die reserves werden opgespaard om dringend noodzakelijke renovaties aan gebouwen en dergelijke te gaan uitvoeren. Er staan ook een paar gebouwen onafgebouwd op de campus. Ook dat moet een keertje worden aangepakt. Maar om assertiever op zoek te gaan naar financieringsmogelijkheden buiten de overheid om en zeker buiten Suriname. Ik heb hun de steun toegezegd dat ik daarbij zal helpen. De regering zal haar bijdrage blijven leveren. Ze zal de universiteit blijven subsidiëren en heeft dit jaar zelfs een drastische verhoging gegeven om de stijging in de operationele kosten aan te kunnen. De bijzondere stijgingen lopen de pan uit en dat heeft de universiteit ook ervaren. Tijdens deze Dies Natalis verzorgde Roy Reiger de Dies Rede met als thema Verdienmodel Republiek Suriname en exploitatie van natuurlijke hulpbronnen. Reiger meent dat sinds de vestiging van I Am Gold in Suriname in 2004 de overheid al had moeten inspelen op de ontwikkeling van local content. We praten over local content. Ik zit in de markt en weet je wat me verbaast? Dat we onvoldoende weten dat er eens twee wetten zijn op dat gebied. Iedereen heeft in beeld dat wat staatsolie heeft afgesproken. Maar dat zijn private overeenkomsten. Er zijn twee regelingen die zelf de status van wet hebben. En dat zijn de overeenkomsten met I Am Gold en Newmont. Maar ik wil u wel een beetje een depressief verhaal vertellen. Het verhaal van local content is nog on en het begint te komen. Maar nog nooit heeft een overheidsinstituut de afgelopen, I Am Gold is begonnen in 2004, een actie ondernomen richting maatschappijen. Maar hoe staat het met de afspraken die we hebben gemaakt? Dus het verhaal is niet alleen een afspraak maken. Het verhaal is begrijpen wat de afspraak inhoudt. En vervolgens dat doen wat nodig is, wat de afspraak vereist. En dat begint dan met oversight, toch? In het collegejaar 2020-2021 heeft de universiteit 381 bachelor en master afgestudeerden afgeleverd. En zijn er 4 hoogleraren benoemd.